Ik wens iedereen een heel gelukkig nieuwjaar en een hoop lol 2013. Veel geluk. Mijn wensen voor 2013 zijn dat ik gelukkig ben, dat mijn familie gelukkig is. Ik hoop dat er minder oorlog is, dat ik meer kan shoppen en dat ik meer kan logeren. Nou, ik hoop dat er in het nieuwe jaar geen dingen fout gaan of zo, dat het gewoon leuk wordt en dat je gewoon leuke dingen kan doen. Mijn wens voor 2013. Ik hoop dat er minder mensen ziek worden of doodgaan en dat mijn familie gezond blijft. En dat er in arme landen mensen gezond kunnen eten en drinken. Ik hoop dat er minder mensen of kinderen doodgeschoten worden. Dat mijn familie gezond is. Dat er meer zakgeld komen voor kinderen. Dat het me moet lukken om een keertje in 2013 heel nachtje door te blijven. En dat ik dat mijn BB-lader terugvind. Ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar en dat al hun mensen uit kunnen komen. Ik wens iedereen gelukkig 2013 en dat er minder ongeluk gebeuren. Ik wens jullie allemaal een vrolijk nieuwjaar en hoop dat er niet veel ongelukken gaan gebeuren. Iedereen een fijn 2013 en ik hoop dat er respect komt met de voetbal. Ik wens iedereen een gelukkig 2013 en ik hoop dat er minder vreselijke dingen gebeuren in de wereld. Ik wens alle arme mensen een gezond en gelukkig nieuwjaar en alle mensen in het ziekenhuis ook een gezond en gelukkig nieuwjaar. Ik ben met mijn vriendinnen naar het zwembad geweest, de douche. En ik heb nog oud en nieuw gevierd en rotjes al gestoken. Het was een leuke vakantie. Ik heb in de vakantie ben naar het stripmuseum geweest. En ik heb kerst gevierd bij mijn oom en tante. En ik ben naar het automuseum geweest. En ik heb vuurwerk afgestoken. In de vakantie naar het zwembad, de douche geweest. En het was heel erg leuk en fijn om iedereen een gezond 2013 wensen. Ik ben in de vakantie naar de bioscoop geweest, Koning van Katoa. En naar het paleis. Op de Dam. Ik ben naar de Ark van Noah geweest en doorlicht en hier is een waan groter gemaakt en ik ben gaan bomen. Ik ben naar Soldaat van Oranje geweest en ik ben ook nog 3 keer bezig zwemmen, 2 keer in de Hoorn, 1 keer in de douche. En het was heel erg leuk en ik ben ook nog naar Kels op verjaardag geweest, tenminste van niet. In de kerstvakantie heb ik gecoumet en daar heb ik een vuur gebrand. En ik heb vuur gekocht en dat heb ik afgestoken. Ik ben naar mijn ouders geweest, twee keer zwemmen, naar het dinosaurusmuseum geweest en deze schaatsen. Ik ben naar Zeeland Zuiderwijk geweest en heb een drumworkshop gehad. En ik ben naar mijn opa geweest. Ik heb geschaatst in Leiden met mijn opa en mijn neefjes. En ik heb vuurwerk gekocht en dat was het. Okay. Ik ben met mijn vrienden naar Wreckage Ralph geweest en heb vuurwerk afgestoken. Ik heb een nachtje bij mijn nicht geslapen en mijn nicht de 5 nachtjes bij mij. We zijn ook nog samen gaan shorttrekken. Ik ben ook nog naar Corpus geweest en we zijn nog gaan karten. Ik ben naar Duitsland geweest, heb daar kerst gevierd en heb vuurwerk afgestoken. Ik ben met mijn vriendinnen naar het zwembad geweest en ik tweede kerstdag ben ik naar de dierentuin geweest en ik heb oud en nieuw gevierd. Ja, ik ben gelukkig 2013 en ik heb vuurwerk afgestoken. Nou, ik heb in de kerstvakantie vuurwerk gekocht en 2 dagen daarna heb ik het afgestoken met vrienden en dat was wel leuk en ja, dat heb ik allemaal gedaan. Ik wens iedereen een gelukkig 2013 en ik heb vuurwerk afgestoken. Ik heb oud en nieuw gevierd, ik heb een kapiet schieten gedaan, ik heb een 1000-knaller afgestoken en vuurpijlen over de weg geschoten.